a botacinha, e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca, otro poquita, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca, otro poquita, a mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay dilante. Oyente, boa tarde. Bom menino, em outra edição aí traz notícia para hoje, aluna 7 de fevereiro. Em nosso programa hoje, nós temos tema bastante interessante e atual que nós vamos tratar, que é hecho porque saiu de Coran semana passada, se me equivocar, e outra plataforma que vai desenvolver, ou pelo menos governo que é dono de Bolívia afirma uma declaração de intensieverklaring que vai desenvolver Bolívia. Seita parte de dono de Bolívia. E o nome. De outra banda, basta tempo acaba a ter conhecimento que tem grupo de Bonaire que a lanta para e hasta da encanamento de uma fundação que brinca para conservar Bolívia de maneira de seu estado natural, nós também temos, dus é dois poderes que parar aqui contra de outro. São que desenvolver, e são que também sabem poder desenvolver assim, mas podemos ter cuidado com nossa lei, podemos proteger a natureza, a diversidade de vida que tem na para, etc, etc, etc. Tem grupo mais, que me interessa também, estão que usa plantagem Bolívia para anos para criar bestia. Se Bolívia pode vender, uma consequência da comigo, não se mata tudo na bestia. Mas há vezes também papia, que é presidente da fundação Safe Bolívia Plantagem, dus salva a plantagem de Bolívia, senhora Wilma Wijnand. Wilma Nederland, sorry. Je bent niet familie van Bert, hè? Nee, geen familie van Bert. Oké. Wilma Nederland, que é presidente da fundação. A senhora que tem 4 anos de bebê na Bonaire, mas ela vem visitando Bonaire 30 anos largo. Ela visita Bonaire, que me conhece Bonaire por disposição de visita. Nós temos que conversar com ele. Nós temos bem conversação no holandês, mas nós não domina o papiamento assim bom ainda. E, además, o tema está muito difícil, está muito complicado por expressar sobre esse papiamento. Para falar com ele, é parte do núcleo que é do nome, mas ora eu me traduzir para a boa escuta por compreender. Wilma, bom dia, welkom bij ons hier. En ik vind het zeer gewaardeerd dat je dus aangenomen hebt om bij mij te gast te zijn vandaag. Masje, dankie. Ik kom graag om te praten over Bolivia. Het is zo'n belangrijk onderwerp en wordt zodanig ondergeschoven. Dat hoe meer publiciteit we eraan kunnen geven, hoe beter. En vooral als we de mensen kunnen bereiken van Bonaire zelf. Tuurlijk. Ik wil dus daar meteen op inhaken. Ik hoop dat het jou lukt zelf Papiamento beter te gaan praten en te begrijpen. Maar ook als het niet lukt, als je dus lokale mensen zo ver kan krijgen. Want uiteindelijk, dit radioprogramma, die reikt tot in China. Ja. Van Bonaireanen. En inderdaad, wat je heel goed zegt, het zou dus goed zijn dat de Bonaireanen bewust worden van wat de rijkdom ze hebben als in natuur. Wat voor toegevoegde waarde het heeft voor hun leven nu, maar ook voor het leven in de toekomst. En hoe kwetsbaar dit kan zijn als klein eiland. En hoe gevaarlijk is als je de ontwikkeling zijn gang laat gaan zonder dat je iets aan doet. Ja. Dat is de message. Klopt. De bericht dat we willen doorgeven. Okay. Nog even terugkomen op het papiamento. Ja. Ik vraag aan heel veel mensen, papiamento, pami. Ja. En dan zeggen mensen, laten we maar Nederlands praten, is voor jou ook makkelijker. Dat is waar. Ja. Dat remt het ook af. Maar dat is ook het cultuur hier. Ja, klopt. We zijn geleerd om beleefd te zijn. Hoe zijn we beleefd? Door de taal te spreken van de vreemdeling. Ja, klopt. Dus lezen doe ik veel, maar praten, daar komt het dan niet zo van. Dat snap ik. Ja. Maar we kunnen het heel pokken doen. Als we nog meer programma's nodig hebben, dan gaan we het heel rustig doen. Jouw achtergrond, wie ben je?
Nou, mijn naam is Wilma Nijland, dat was al gezegd. Ik ben oud-notaris, natuuractivist, al mijn hele leven. En ik woon nu, maar dat heb je ook al gezegd, 4 jaar op Bonaire. En we komen hier al meer dan 30 jaar. En dan zie je het veranderen en dan zie je hoe de natuur ondergeschikt raakt, steeds meer ondergeschikt raakt aan het economisch gewin van sommige mensen. Want niet iedereen op Bonaire heeft daar profijt van. En als de natuur verdwijnt, dan heeft iedereen op Bonaire daar schade van. En niet alleen op Bonaire, maar zelfs in de Caribbean. Want met de klimaatverandering moeten we de natuur koesteren. De natuur kan ons helpen om te mitigeren, om ons klimaat leefbaar te houden. Zodat dat voor toekomstige generaties... Prima. Ja. Om dus de mensen hier goed duidelijk te maken. Je zegt, je komt al 30 jaar. Ja, en meer. je ziet Bonaire veranderen. De vraag is, vanuit jouw hart en jouw ziel, ten goede veranderen? Of zie je een tendens dat men zo'n onbeheerst Bonaire laat veranderen? Dat laatste. Men laat onbeheerst Bonaire veranderen. Kijk naar de bouwerijen. Kijk naar alle bouwerijen die niet afgemaakt worden. Kijk naar het kaalschuiven. Wat dan schoonmaken wordt genoemd. Maar met een bulldozer schuift men in een uur hectaren vrij. En het blijft dan zo liggen. Er gebeurt dan verder ook niets mee. Wat men nu zegt met een nieuwe bestemming, een bestemmingsplanwijziging. Oude vergunningen. Er zijn zelfs vergunningen uit 1980 die nu nog gebruikt kunnen worden. Terwijl men oude vergunningen gewoon kan herroepen. Als men schoon schip wil maken en zeggen we willen een nieuw beleidsplan en we willen meer gericht op natuur en op affordable housing, wat men dan zegt, dan moet men ook de oude vergunningen herroepen. Want die poppen op als paddenstoelen. En dat zijn hele oude rechten. En dan kan je wel zeggen, we hebben nu een stukje natuur gemaakt. Of dit is specifiek voor Bonaireanen, voor huizen voor Bonaireanen. Maar dan kan dan ineens een resort komen, want dat is nog een vergunning uit 1980. En de overheid zegt, wij roepen ze niet in. Terwijl dat kan. Als je een jaar een vergunning niet hebt gebruikt, dan zegt de wet dat de overheid het recht heeft om de vergunning weer in te trekken. Ja. Nou, dat betekent dat de overheid met 2 tongen spreekt. Absoluut. Ik ga geen partijpolitiek doen, maar gewoon we praten over de overheid. Dus de overheid spreekt dan met 2 tongen. Ik wil aan de ene kant een ontwikkeling, een groei met behoud van natuur en cultuur. Aan de andere kant zijn er oude wetgeving of oude vergunningen die juist het tegenovergestelde, als het uitgevoerd wordt, tegenovergestelde bereikt. Ja, maar dat is ook zo. Daar ben ik ook van overtuigd. Als je alle teksten ziet die de overheid publiceert, de interviews die ze geven, wie je ook neemt vanuit de overheid, het is allemaal foldertekst. Ze hebben mooie verhalen, maar de praktijk is heel anders. De praktijk is eigenlijk het tegenovergestelde. Precies, dat heb ik meteen begrepen uit jouw verhaaltje. Maar als oud-notaris wordt ook soms aangevoerd, dus de vraag is als oud-notaris, maar het is niet dat jij het zegt, wordt soms aangevoerd, ja, maar dit gaat ons geld kosten als we dit gaan omslaan. Als we die oude vergunning van 1980 herroepen, dan gaat die meneer of die mevrouw of de company, die brengt ons voor het gerecht en dat kost ons bakken geld. Dus we gedogen, dat is een nieuw woord dat ze gebruiken. We gaan gedogen. Dat is hetzelfde woord wat je nu van de overheid ook ziet. Dat ze zeggen niet alleen gedogen, maar we bekijken iedere zaak op zijn merites. Dat is ook een nieuw woord. Ja. En dat is eigenlijk gewoon zeggen, we gaan willekeur toepassen. Precies. Want bij jou wel en bij jou niet. Kies je niet. Ja. Ja, precies. Maar dat is gewoon onbehoorlijk bestuur. Zwaar onbehoorlijk bestuur. Dus dat durf ik wel te zeggen. Je hoeft mijn woorden niet over te nemen. je kan hooguit zeggen, ik neem ze over. Ja, nou, ik kan wel zeggen, ik ben het ermee eens. Ja, precies. Want als je kijkt naar... je hebt voorbeelden te over. In Ramsar, daar wordt nu weer... is een bouwaanvraag gedaan voor een bouwvergunning. Dat is bij LAC, hè? Ja, bij LAC.
En het is gewoon midden in het Ramsar-gebied. En daar willen ze een bouwvergunning voor geven. Er is ook nog een oud-vergunning, is daar gaande. Op een perceel wat half in de Ramsar ligt en half niet. Het is een oude vergunning die meer dan een jaar niet is gebruikt. Dus die zou je kunnen intrekken als je zo hoog de bescherming van natuur in het vaandel hebt, zoals je zegt. Ja. Zoals de overheid zegt. Maar dat gebeurt niet. En laat het gewoon allemaal gebeuren. Als je kijkt achter Foodies, daar is een project. Daar kunnen nog, geloof ik, iets van meer dan 30 appartementen bij gebouwd worden. Dat is ook in Ramsar. Wat is Foodies? Foodies, dat ligt ook aan de Lac Sorbonne of Kaya Sorbonne. Ja. Dat weet ik al. Ja. Aan de andere kant, Sorbonne volgens mij. Ja, dat is aan het einde van de Kaya van Eps. Ja. En Dus aan de kant van Sorbonne. Ja. Aan het einde? Ja. Dat is nu wat ze dus nu... Wat mijn collega die net wegging, die zei... Er worden kavels verkocht. Is dat het? Dat zou best kunnen dat daar ook al kavels verkocht worden. Maar het laatste wat... Ik weet wel dat daar al verkaveld is. Maar ik dacht dat het project nog niet op de markt was. Maar misschien is dat zo. Want het laatste wat ik weet is... Naast de Donkey Sanctuary... Oké, ja, dat zei je. Dat is suikerpalm. Ja. Dat is 10 hectare natuur. 10 hectare natuur. Was open landschap in het bestemmingsplan. En dat is in november is dat omgekat naar woningen 1. Dus woningbouw. Door de overheid. Door de overheid. Met goedkeuring van Eilandstraat en iedereen? Ja. Dus de Eilandstraat is ook meegekort. Ja, helaas. In hoeverre ze ervan op de hoogte zijn. Maar in ieder geval de bestemming is gewijzigd. 10 hectare. 10 hectare open landschap wat dan ineens weer residentie wordt. Dus woningbouw. Er kunnen 100 woningen gebouwd worden. Er wordt dan bij de aanvraag gezegd... ja, wij doen dat ook voor de middenklasse van Bonaire. Maar als je dan kijkt naar de prijzen van de kavels... die beginnen bij zo'n €150.000. En dan moet je nog of dollar. En dan moet je nog een huis erop bouwen. Moet je nog een notaris betalen? Uitmeten door kadaster? Ja. En aansluitingskosten van web en... Ja, maar als je dan het positief bekijkt... dan zeg je, er ligt in ieder geval infrastructuur. Mm-hmm. Want de Kaya van Eps, die loopt er langs. Ja. Dus je hoeft niet extra infrastructuur aan te leggen. Oké. Maar je vernietigt wel weer 10 hectare natuur. Oké, laten we even teruggaan... dat de mensen goed kunnen inbeelden waar we het over hebben. En dan denk ik dat we een stukje geschiedenis moeten doen. Mm-hmm. Bonaire was ooit een plantage, dus als kolonie was hij een plantage van Nederland. Ja. En op een gegeven moment ging het slecht, economisch met de plantage, voor de West-Indische Compagnie. Ja, het was al leeggeroofd. Sorry. Ik dacht dat het gewoon bedrijfseconomisch fout ging, maar je hebt een mooi woord gezegd. Het is leeggeroofd. Oké, prima. Dat is een goeie. Dus men besluit op de veiling, Bonaire op de veiling. Ja. En dan gaan ze lappengrond op de veiling zetten. En dat kunnen we uit ons hoofd nog niet weten. Dat is Washington Slagbaai. Ja, 5 plantages. Washington Slagbaai is Bolivia, is Colombia, is Klein Bonaire en is de Zoutpannen. Die worden dus nu door de overheid verkocht aan privé-instellingen. Iemand, en daar ben jij als notaris goed op de hoogte, vindt dat een uitstekende investering. Ja. Om een doodstuk grond op te kopen. En rustig af te wachten totdat die in waarde stijgt. Mm-hmm. Want die zal hij zeker doen. Geld op de bank, die gaat minder waarde krijgen. Maar geld in een vastgoed, die zal altijd stijgen. Tenzij de economie... Ja, en zelfs nu heb je negatieve rente die je moet betalen. Precies. Dus, dat is helemaal... dus die investering in het vastgoed is een uitstekende business. Nu, kennelijk, Bonaire in ontwikkeling, zit onder Nederland, krijgt een goede imago. Nederland is een rijk land, dus er is te halen. Zo denkt men, de quick wins. Nou, dan ga ik lekker mijn stukje grond ontwikkelen. Dat is mijn vraag aan jou. Zit binnen de wetgeving al toen bij de verkoop van deze 5 kavels... waren er voorwaarden aan verbonden? Wat zover ik weet, was er maar 1 voorwaarde bij Washington. Dat was dus meneer Van der Rey die zei... Washington verkoop ik aan jullie, of geef ik eigenlijk aan jullie... onder 2 voorwaarden. Ik moet het behouden en mijn kleinzoon mag de geit houden. Krijgt een stukje om de geiten om te zelf voorzien. Bij jou weten, of bij jullie weten, zijn bij de andere
Ja, als je teruggaat naar die 5 plantages die verkocht zijn, dat was in die tijd werden daar geen regels voor gesteld. Als je nu kijkt even specifiek naar de situatie zoals we nu kennen, Bolivia die verkocht is, hè, want dat is dan een goed voorbeeld. Daar gaan we dus ja, Bolivia is een goed voorbeeld. Daar staat in het bestemmingsplan, het is open landschap, dus wildernis. Je mag daar niets doen. Dat staat in het bestemmingsplan. Er komt een Nederlandse investeerder die denkt, nou, dat is mooi, hè, een mooi stuk grond, daar kan ik wel wat mee verdienen. En die koopt voor 12 miljoen de aandelen van Bonaire Properties. Hij koopt de aandelen, want dan hoeft hij ook geen overdrachtsbelasting te betalen. Scheelt ook alweer 6 ton. Ja. Hè, wat 6 ton wat naar de overheid van Bonaire zou gaan. Ja. Hij koopt de aandelen en hij denkt, jongen, ik weet dat ik er niks mee kan, maar ik kan wel wat regelen op Bonaire. Daar valt altijd wel wat te regelen. Dus hij investeert 12 miljoen en hij denkt, ik kan daar makkelijk veel meer van maken. Nog even een zijpad. Hij heeft een aanbod gehad om het te verkopen voor 24 miljoen aan een natuurorganisatie die het zo wilde laten zoals het was. Oké. Zegt hij, dat doe ik niet, want ik kan er veel meer voor maken. Maar wat moet er dan gebeuren? Dan moet de bestemming gewijzigd worden. En daar komt de Bonaireaanse overheid weer in het spel. Die zegt, goed idee, gaan we doen, bestemming wijzigen. En waarom zou de overheid van Bonaire nou de bestemming willen wijzigen van 10% van het eiland, wat wildernis is, waar niet gebouwd mag worden, wat gebruikt wordt door heel veel mensen van Bonaire. Denk alleen maar aan de vissers die daar altijd naartoe gaan. En de ontspanning en de cultuur die er is. En de geitenhouders. En de geitenhouders. En de ezels die daar lopen. Precies. Nou, denk daar allemaal maar aan. En dan zegt de overheid van Bonaire, nee, we gaan mee met meneer Breemhaar, de eigenaar, om het te ontwikkelen. Om de bestemming te wijzigen zodanig dat hij daar huizen kan bouwen en nog meer geld kan verdienen. Als je even heel kort zegt, dan zeg je, hij koopt het voor 12 miljoen. Door de bestemming te wijzigen van, je mag niks naar woningbouw, wordt het ineens al 3 keer zoveel waard. Of misschien wel 4 keer zoveel waard. Dus geven wij als Bonaireanen met z'n allen een cadeau aan iemand die de totale winst, wat hij daar... Zak zeker. Ja. Dat komt heel moeten we het kunnen zeggen. Ja, dat klinkt heel cru, maar zo is het wel. En dus wat is de achterliggende gedachte van de regering van Bonaire? Om dit te doen. Dus de toekomstige generaties van Bonaire te beroven van een heel belangrijke asset. Want de natuur is de enige asset die Bonaire heeft. Daarom komen mensen naar Bonaire, niet om de huizen te bekijken. Nee. Want huizen kunnen ze overal zien. Daar gaat het niet om. Het gaat om wat je vroeger zei, unhurried, unspoiled, unforgettable. En nu zeggen ze, once a visitor, always a friend. Ja. Dus once a visitor, dan maken we onszelf rijk en dan vertrekken we weer. Ja. En dan blijven we natuurlijk wel bijvoorbeeld, voor de goede beeldvorming bij de mensen. Ik was toevallig gedeputeerde in 1999. Ja. En toen hebben we ons ingezet om Klein Bonaire terug te kopen. Ja. En daar zijn ook voorwaarden toe gesteld. Klopt, er is gezegd dat er nooit gebouwd mag worden. Nooit gebouwd wordt. En iedereen die dat zou willen doen, moet 25 miljoen moeten betalen. Ja, ik heb die akte gezien. Ja. Zo iets stond erin. Ja. Daarnaast hadden we dus, er was ook een Ramsar-gebied. Daarnaast was er een incident, ik noem het even een incident, dat ook weer voor de goede beeldvorming van de mensen. Dat een gedeputeerde of een bestuurscollege die gaf toestemming om in Ceroboom iets te gaan bouwen. 2017. Toen werd dat door het toedoen van de voormalige directrice van Stinapa, mevrouw Elsemarie Beukenboom, die heeft dus geklaagd bij de gouverneur. Dat besluit werd vernietigd. En meneer die dus ging ontwikkelen, moest alles afbreken. Klopt. Dus werd in ere gesteld. Ja. Toen begon er een soort misverstand ontstaan over Ramsar-gebied wel of niet. Ik ga het heel kort, bondig zeggen. Het wordt niet gezegd dat je niet mag bouwen in Ramsar-gebied. Maar er zijn zulke strenge voorwaarden dat het misschien het bouwen niet waard is. Kan ik dat zo formuleren? Of is het... Nee, want ze zeggen je moet, als je in Ramsar wil bouwen,
dan mag je alleen maar bouwen als het ten behoeve is van het beheer van Ramsar. Dus het gaat niet om bijvoorbeeld die MER-rapporten, milieueffectatie. Nee, want dat MER-rapport is dan voor als je bouwt aan de grens van Ramsar. Het is ook alweer iets... de overheid hier zegt, we praten over een buffergebied. Oké. Maar dat buffergebied, dat komt in het Ramsar-verdrag helemaal niet voor. Dus dat is weer een mooie term om een glijdende schaal te creëren. Oké, dus van de ene kant naar die andere. Ja. Dat je van hier die buffer toch in het Ramsar-gebied. Ja, want eerst was Ramsar-Lak was 700 hectare. Maar sinds vorig jaar, of dat jaar daarvoor, iets heel kort geleden, is het 1550 hectare. Omdat ze een buffergebied... Ja, ze hebben het buffergebied eigenlijk erbij aangemeld als Ramsar. Oké. En dat, wat ze hier dan buffergebied noemen, want Ramsar kent geen buffergebied. En dat is tot 500 meter vanaf de hoogwaterlijn. Dat is allemaal Ramsar. Oké. Even terug naar Bolivia. Ja. Jij zei net, en dat vond ik heel mooi, Bolivia is een van een echt economisch goed van grote waarde. Want mensen komen hier voor de natuur, voor de rust, voor het onbederfelijke en voor diersoorten en levenssoorten die nergens anders misschien al uitgestorven zijn, die hier nog bestaan. Ja, klopt. Dan heb je dus de overheid die dat moet beheren namens ons. En je hebt de ontwikkelaar die ziet daar een goed slaatje uit te slaan. Je hebt zelf de vraag gesteld, waarom zou de overheid dit doen? Heb je zelf een antwoord op gekregen? Of geformuleerd? Kan je indenken wat er leeft bij een overheid om te zeggen van ik moet mijn mensen te eten geven, ik moet woningen hebben. Nou, sorry hoor. Ja, die redenen heb ik bekeken. We zijn onlangs ook het eiland rondgereden om te kijken naar plekken waar nog gebouwd zou kunnen worden. Want men schermt de hele tijd, er moeten meer woningen gebouwd worden. Nou, als je praat over dat heb ik opgeschreven, tot 2050... groeit de bevolking tot 28.000 mensen. Er wordt iedere keer geschermd, tot 2030 groeit de bevolking tot 27.000. Ja. Dus we hebben, er komen nog 6.000 mensen bij nu, dus we hebben meer huizen nodig. Maar ze praten niet over de resterende. Dus dan denk je vanzelf, die groei zal doorzetten. Maar die groei vlakt af. Ja, die vlakt af, oké. Dus dan komen er tussen 2030 en 2050, dus in die 20 jaar komen er maar 1000 mensen bij. Er wordt geschat circa 3 mensen of 3 personen per woning. We zeggen 300. Ja. Die is zeg maar 400. Ja, klopt. 400. Dan als je de plekken bekijkt die in de strategische milieubeoordeling zijn opgenomen. Dat heb ik ook gelezen. Heel ja, dan zijn er plekken voldoende inbreien of aanbreien noemen ze dat dan. Met de minste impact op de natuur. Om goed uit te leggen, dat betekent dat er genoeg plekken zijn in de bestaande wijken of aan de rand van die week. Klopt. Dan heb je dat even? Oké, even rustig, dan gaan we vertalen. Bolivia, of Nos Naturaleza, según el señora, y me quiere que no estoy de acuerdo con él, está el tesoro que está hasiboneiro de valor económico grande. Una isla que no queda virgen de naturaleza, camina vida lang, otro camina ya a morir, taquina ainda, camina que nos por recrear de manera sano, nos queda na Bolívia. Agora, botin inan seita banda, outro banda botin desarrollador, que tá comprar Bolívia, mas é 2 milhões. Ela não compra cash, para te pagar belasting, ela compra actionen, door je ela escapa overdrachtbelasting. Ela é uma oferta de uma organização de natureza para recomprar, descomprar esse que para 24 milhões, dus ela é 100% ganância. Ela nega, paso den su pensamento, e po gana masen, paso e po regla com o governo, pe gana masen. Kiko regla com o governo fica, o governo também não permite para tracas, então quizás se tracas e outro desenvolvimento, e 2 milhões, pode vir a 3 milhões, 4 milhões mais caro. Eu lhe pergunto a Bini, mas senhora,
Kiko posso querer que tu põe governo que tu cana com sua boca yin. Que nós precisamos defender nossa natureza. Defender é a única coisa que está se boneiro grande para toch cair em trampa de songo da mingana sem de baila com nós. Você sem também de no saco, de seu saco também, e também se que pueblo, etc. E senhora bisa la tem conta que sei, não controlar na boneiro dentro da nossa área de boneiro e na chega na conclusão, mirando o crescimento de nossa população, que nós também cresce de 22 mil, nós podemos chegar a 30 mil para ano 2050, 30.000 para ano 2050. 28.000. 28.000, ja, sorry. 2050, ja. Die 22 para 28 mil, então, calculação de bisa, para cada 1.000, vamos ter 400 cas, of 300 cas, para elke 1000 woningen, 1000 nieuwe mensen heb je 300 woningen nodig, 300. Het is suficiente terreno dentro do barrio não existente, Rincón, Antriol, Norsalinha, Terra Corada, Tiquiboca, etc. E pegar aquele barrio não. Dus dan na rand, que nós não estamos bij afo, bij dentro da natureza. Então, eu dou um exemplo, como a caminho de Sorobon, a cambia de destinação do governo, então nós vamos se pontar membro de rata, vamos soltar representar-nos, na cambia da caminho de Sorobon, 10 hectares, 10 bender de terra, na cambia de destinação, que estava costo para guardar natureza, para trazer casa de Bajiri. Nós também seguimos que senhora. Het is nu duidelijk voor hun waar de problematiek zit. Ja. Je hebt gezegd, Bolivia is van economische waarde voor Bonaire. Ik heb dus jullie website een beetje doorgenomen. Kun je even de mensen uitleggen wat voor diversiteit op dat stukje, hoe groot is die? 3000 hectare. 3000. Wat er allemaal gebeurt als natuur op dat stukje? 3000 hectare, een groot gedeelte is droog tropisch bos. Dat is het belangrijkste en het meest bedreigde bossoort op de wereld op het moment. Het heeft een enorm regenererend vermogen. Dus het kan zijn dat het nu lijkt alsof je uitsterft. Of het uitsterft. Maar als je wat regen hebt, dan komen ze weer op. Dan is het prachtig. Dan de Brazil. De Guayacá bijvoorbeeld. De Quibrahacha. Guayacá's van meer dan 700 jaar oud. Waarin je de littekens ziet van de pogingen om het uit te roeien, ja. Want toen hadden mensen natuurlijk nog niet zulke gereedschappen als men nu heeft. En dan zie je dus de bijlhakken erin. En dat het niet gelukt is, dus dat heeft hij overleefd. En je ziet de kadoushis. De kadoushis van honderden jaren oud. Kijk eens hoe hoog die zijn. De kadoushis geven leven aan de vogels en de hagedissen en de vleermuizen die op Bonaire leven. De vleermuizen die leven in de grotten. Dus die hebben rust nodig, niet alleen in de grotten, maar ook in de omgeving. Want zonder de omgevingsrust overleven ze het ook niet in de grotten. En dat zijn de enige dieren die de bloemen van de cactussen, van de kadoushis, bestuiven. Een vleermuis is de bestuiver? Ja. Niet de vlinder, niet de nee, bee? Want ze bloeien 's nachts. En de vleermuizen die bestuiven ze dan. Dan komen de vruchten. En van de vruchten leven de vogels weer in de hagedissen in het droogseizoen. En ik moet zeggen, ik vind ze ook lekker. Ja. Hoewel je geen vogel bent. Ja, klopt. Dat is mooi. Ja. Oké. Dus dat is dus wat betreft dus het grote samenhang tussen de dieren en je hebt landslakken. De flora en de fauna. Ja, dat klopt. Landslakken die over hun hele leven niet meer dan een paar vierkante meter beslaan. Maar dat zijn 7 verschillende soorten landslakken. Maar die leven op Bolivia. Dan zeg ik tegen jou, maak je niet druk. Ik heb geld. Ik zal zorgen dat dat stuk niet aangetast wordt. Ja, maar dat is dus zo'n onzin. Want als je eenmaal begint, dan krijg je fragmentatie. En fragmentatie is de doodslag eigenlijk voor de natuur. Want je scheidt stukken door. Je gaat er een weg doorleggen. Mensen gaan naar huizen bouwen. Die gaan een hek zetten. Nou, een hek belemmert ook verkeer. Ik hoorde jullie spreken dat in de website van de corridors. Klopt, want het is de enige
corridor tussen Noord en Zuid, waardoor de flora en de fauna over het eiland zich kan verspreiden. Vrijelijk. Oké. En dat ga je dan doorkruisen. En niet alleen dat, maar je gaat ook het koraal. We hebben 15 kilometer kust daar. Het koraal is daar nog pristien, zeggen duikers, omdat er weinig duikers trekt, maar ook omdat het geen schade heeft nog van landontwikkeling. Ja. En je krijgt erosie. Nou, erosie, dat bederft het koraal. Want er komt een laagje stof op het koraal en daardoor sterft het koraal af. Verstikt die, ja. Dus dat alles wordt in feite in gevaar gebracht door de ontwikkeling. Ja, je hebt ook zoetwatergarnalen die daar leven in de natte grotten. Want je hebt natte grotten en droge grotten. Binnen dat hele stuk? Ja. Kleine meertjes. Kijk, een heel stuk kan je niet bebouwen, omdat het te ruw is. En direct aan de kust. Nou, trouwens, direct aan de kust, de 50 meter vanaf de kustlijn is van de overheid. Klopt. Dus daar kunnen ze helemaal niets doen. Ja. Dus je moet ook altijd daar naartoe kunnen. Maar dus waar gaan ze bouwen? Waarschijnlijk op de klif. En op de klif, daar zit de meeste natuur ook. Dus dat wordt allemaal vernield. Als het voor een goede beeldvorm van de mensen, kunnen we dat vergelijken met Sabadeko? Die ook op de klippen heeft gewoond? Klopt. Ja, en als je eenmaal... Nou ja, Sabadeko is een goed voorbeeld. Als je eenmaal begint... Handhaven kennen we hier bijna niet op Bonaire. We hebben daar een grote, ook mooie teksten over, maar het gebeurt niet. Dus als het eenmaal begint, het gaat altijd verder. En die mensen die krijgen meer macht. Absoluut. Omdat je schept ook precedenten. Klopt. Dan ben je als bestuurslam. Ja, maar dat vind ik ook een heel manco van het bestuur hier. Men zegt dan, bijvoorbeeld bij het zand op Chocogo. Ze zegt, nou, dat zand bij Chocogo, dat hoeven we niet weg te halen, want dat wordt op meer plaatsen gebruikt. Dat hebben we gedoogd. Precies. Weer dat gedoogd. Maar in de wet staat dat zand daar niet mag. Nee, dus dan is dat toch onzin? Ja, helemaal wat je is. Het wordt een vrijstaat als je geen enkele regel meer handhaaft. Precies, dan kun je niks meer doen. Nee. Dan kun je verder... Oké. Terugkomend op Bolivia, heb ik dus nu de volgende club die zegt van... nee, club niet. Ik als ontwikkelaar. Ik ga jullie bevrijden. Jullie hebben last van overbegrazing van geiten en ezels. Nou, door dit dicht te gooien met een hek eromheen... kunnen we al die geiten eruit halen, al de ezels naar Maria Meli sturen... Mooi verhaal, maar dan krijg je hetzelfde. Kijk, als de geiten eruit zouden gaan, dan moet je dus een hek... de geiten en de ezels eruit zouden gaan, dan moet je dus een hek om Bolivia gaan zetten. Wat betekent dat? Dat de druk op de natuur, op de rest van het eiland, veel groter wordt. Want al die geiten, die moeten ergens eten. Want we zien ook al, sinds 1953 zijn er zeker al een aantal pogingen geweest om de geiten binnen te houden op het eiland. En dat is nooit gelukt, dus waarom zou dat nu wel lukken? Nou, het is een mentaliteitsverandering. Tenzij wat je gaat doen met de geet. Kijk, als je zegt, ik ga geiten houden voor het bedrijf, dan kan ik me voorstellen, je met ze vet, 100 en je slacht ze uit, klaar. Ja, dat zou mooi zijn, maar er is ook bijna geen eten te krijgen op het eiland. Maar ik bedoel, als je het gaat blijven houden zoals traditioneel de mensen geiten houden, in principe voor eigen gebruik. En soms maken ze geiten af voor de buren en voor een communiefeest. Dan hebben ze die natuur nodig om de geiten last te laten en eten te gaan zoeken. Want ze kunnen zelf niet voor het eten zorgen. Nee. Nou, daar is ook natuurlijk een plan voor geweest, het LVV. Ja, met meneer Adriaans. Ja. Maar dat is ook nog geen succes gebleken. En als je kijkt naar het voorbeeld van Stinapa en Slagbaai, zijn ze ook de geiten op een aantal stukken eruit aan het halen. Maar dat laten ze dan doen door verschillende groepen. En de groep die de geiten vangt, die mag ze meenemen en mag ermee doen wat hij wil. Klopt. Dus die mag ze slachten, maar die mag ze ook bij zichzelf weer vrijlaten. Ja, precies. Dat kan ook. Nou, dus ik geloof niet... Het is een van de mooie verhalen. Wij gaan de geiten van Bolivia halen. Nou hebben jullie een belangrijke taak. Om wat jij mij vertelt, dus die naar de overheid gaat. Naar de gemeenschap gaat. Hoe overtuigen jullie dan? Hebben jullie gepoogd om de overheid te overtuigen van... heren, u slaat de verkeerde weg in? Klopt. Dat hebben we ook gedaan. We proberen met iedereen te praten. Nou, bijvoorbeeld James Kroon, die weigert ieder gesprek.
Want die zegt, mijn ambtenaren die lichten mij voldoende in, ik hoef dat niet te horen. Meneer Tielman, die reageert ook niet terug, terwijl we een aantal keren hebben gevraagd een gesprek met hem. Meneer Reina, daar hebben we mee gesproken. Maar die zegt alleen, ik denk om de 5 minuten, ik ben de gezaghebber, laat mij uitpraten. Hij weet alles van Bolivia, hij weet alles van het eiland, want hij is hier tenslotte geboren. Absoluut niet bereid om zijn oren te openen. Mooie verhalen, maar geen... hij staat niet open voor iets anders dan het ontwikkelen van. Met Nina Den Heijer hebben we ook gesproken. Daar hebben we het meest plezierige gesprek mee gehad. Maar ook zij... Capituleert. Zij capituleert ook. Ja, kijk maar wat er bij die intentieverklaring staat. Hè. Dan wordt er gesproken, er worden de commentaren van de 3 gedeputeerden aangehaald. Waar ook onder haar staat van ja... Ze hebben daar overtuigd ergens van. Ja, is dat overtuigd of is dat uitonderhandeld? Goed bedoelingen en zo. Ja. Dus overal waar we aankloppen, wordt de deur dichtgegooid. Als we informatie willen, krijgen we het niet. Doen we een WOP-verzoek, dan is het standaard 6 weken. En na 6 weken nog geen antwoord. Geen antwoord, gedeeltelijk antwoord. Als je bezwaar maakt, dan duurt het weer 4 maanden... voordat je daar iets op krijgt. Als je een vraag stelt, dan krijg je geen antwoord. Als je gewoon een vraag stelt per mail. En als ze al reageren, dan krijg je... Ze kunnen reageren, dan krijg je gewoon een reactie. Of je krijgt dus een reactie, maar geen antwoord. Of een antwoord op een vraag die je helemaal niet hebt gesteld. En als je je vraag nog een keer stelt, dan zeggen ze... ja, jullie stellen zoveel vragen, wij hebben wel wat meer te doen dan alleen maar Bolivia. En dan zeg ik, nou, wij stellen niet zoveel vragen. Het is iedere keer dezelfde vraag waar geen antwoord op komt. Handhavingsverzoeken waar niet op wordt gereageerd. Vorig jaar, in 2021, in het begin van heb je vorig nog steeds, jaar... met dat laatste, heb je nog steeds over Bolivia? Handhavingsverzoeken? Ja. Kun je er eentje doen? Handhavingsverzoek. Februari 2021 werd er gemined op Bolivia. Dus werden stenen weggehaald. En dat ging een vrachtwagen per kwartier. Hebben we nooit een reactie. De diabaste-rotsen of kalkrotsen? Ja. Dat was voor de zandwinning? Ja, het ging naar de Stone Crusher. Voor de Stone Crusher, ja. Okay. Ja. En daar hebben ze vergunning bij jou weten? Nee, de overheid zei, ze hebben geen vergunning... maar er is verderop nooit meer op gereageerd. Op het handhavingsverzoek. Nog een handhavingsverzoek, kaalschuiven. Ze waren toen al aan het kaalschuiven op Bolivia aan de Arawak-zijde. Met die bulldozer? Ja, met de bulldozer. En ook daar was geen vergunning voor... maar ook daar hebben we een handhavingsverzoek voor gedaan... Geen enkele reactie. Nou, lijkt mij dat jullie 2 wegen hebben kunnen bewandelen. Je hebt dus de centrale regering, dat is Den Haag. Zijn we ook geweest. Want die zegt, heb ik knop zouden zeggen... ja, maar daar ga ik niet over, daar gaat de lokale overheid over. Ja, klopt. Ja, maar dat is ook wat de overheid in Nederland zegt. Het is een interne aangelegenheid. Daar kunnen wij ons niet mee bemoeien. Oh. En 35 miljard aan klimaat komt dan niet deze kant op? Nou, dat lijkt mij niet. Ik zei, nou, ze maken zich wel heel druk om het koraal. Ik zei, het koraal aan de oostkust loopt nu ook groot gevaar. Maar ja, ze zeggen nog steeds, we kijken wel mee, maar we mengen ons er niet in. Dus van die kant kun je niks verwachten? Nog niet. Kijk, we blijven natuurlijk wel administratieve rechter, de volgende stap? De LARA-procedures beginnen, dat zal ook natuurlijk jaren duren. Maar goed. Ja, nou, we kijken nu eerst de formele stappen hier op Bonaire lopen we allemaal door. Maar tot en met, ja, waar eindigt het? Het eindigt hier in eerste instantie als je formeel loopt bij de Rijksvertegenwoordiger. Hè? Maar ook daar is weinig... te halen. Ja. Maatschappelijke druk? Dat denk ik dat het enige is. Komen we nog. Ja. We gaan dus die mensen laten inbellen. We hebben nog tijd. Oyente Bonalia. Buon tardi, even Saragos. Ik zal het in het Nederlands doen voor de mevrouw.
Ik heb een aanrader voor de mevrouw. En daar blijf ik bij. Een advies. Een advies, juist. Wacht maar tot volgende jaar. Wanneer wij deze grapjassen wegstemmen. En dan pas weer doorgaan. Want nu is het een onbegonnen weg dat u wandelt. Dus even geduld. Volgende jaar stemmen we deze coalitie weg. Oké. Een fijne middag. De mevrouw gaat reageren. Hartelijk dank voor het advies. Ik hoop ook dat we volgend jaar een andere regering krijgen die echt om natuur geeft. Ja. Maar ik ben bang dat deze regering vaart maakt. En dat we dan te laat zullen zijn. En gaat committeren. Ja, en al de bestemming gaat wijzigen. En als de bestemming eenmaal is gewijzigd, is het hek van de dam. Dan kun je weinig tegen doen. Dan kan je er weinig tegen doen. Oké. Oye, doe dat niet. Nós vontade na Wenfitado dan. Daarbij. O chane programa, no? Ik ben de senhora da Besaco. Dan zit er 50 meter voor de costa. Ja, zit een lei. Sí, zit een lei. Pero el lei me se costa para rond possiboneiro vai na salinha. 100%. Vai wat eco nan kutin trai nan kunan tani 2 meter per costa. 100%. De la man construir. 100%. Ando lo qual ko ba para arriba, ora construir para arriba, kitesurfer. Passou da bom la man para kitesurfer nana. Oké. Okay. Ja. Wat is horen dat papi die noting handhaving. Goed, als je gebruikt het departement, goed, je percura para nos leina worden biba. Door je zei, maar not in controle mas quem kutata, si kikuta, con kuta. Sim, wat, de meu cogo relato com Arthur Sili escrevi awe e coisa tá club. Ja. As cobras se vão mira e co de cloaca que tem. A buku na terra tem paga cloaca ando tu ya te nam parada em Bahia a lo tu na wat awa sushi. Ja. Direct na element, kuta dae e meio ambiente. Ando governo quer para seguir botar mais boi para na mais placa para mais nem para matar nos meio ambiente nana. Jij morto acaba. Oké. Tranquilo. Wat hij dus opsomt is dat hij goed begrepen heeft dat bijvoorbeeld bij de Oostkust de 50 meter kustlijn naar binnen gehandhaafd wordt. Dat daar niet gebouwd mag worden. Maar dat overal ergens is niet eens 2 meter gehandhaafd. Nee, maar dat is het. Maar dat is gewoon de handhaving weer. Ja, en die 50 meter, die handhaven ze ook niet. Want op de Arawakzijde is die muur hersteld. En die muur is over de grond van de overheid gebouwd. Oh. Dat hebben we ook aangegeven, maar ook daar doen ze niets op uit. Want mensen begrijpen ook niet. Het is goed dat je uitlegt waarom die 50 meter. Het is een heel oude wetgeving. Een heel oude visie van strandjeterij. Ja. Als er een schip, als een schipbreuk lijkt, dan is alles eigenlijk van de staat of van het land waarin de schipbreuk lijkt. Ja. Daar is hij voor. Ja. Maar goed. Dus, maar ja, overal, kijk, aan de Westkust verdwijnt overal toch het publieke strand? Westkust, daar hebben we het over? Ja, over Kralendijk. Ja. Bij Chocogo bijvoorbeeld. Ja, precies. De derde optie was maatschappelijke druk. De bevolking. Ja. En die zegt van tot hier en niet verder. Ja, dat is heel belangrijk. Kijk, want nu hebben ze ook de toegang. Belemmeren ze eigenlijk tot Bolivia. Oh ja? Want ze hebben de grote poorten dicht gedaan. Als je op slot, met een hangslot. En aan de Arawakzijde hebben ze grote stenen neergelegd, dat je er niet makkelijk meer in kan rijden. Oye, doe dat niet. Kom erop even op terug. Oye, doe dat niet. Bon tardi. Ben je dat meneer Anton? Nou, aquí moet maar bij Bosi beneden. Hallo. Misschien het verkeerde nummer. Ja. De poort bedoel je als je dus... Ja, als je de lagoon-kant en je rijdt omhoog, dan hebben ze hadden daar een poort. Ja, daar zit een hangslot op. Oké, maar als je dus nu naar de weg naar Rincon rijdt... De Arawakzijde? Nee, gewoon de weg naar Rincon bij Subi Blanco, bij Tramontaña. Ja, daar kun je wel erin. Daar hebben ze ook aan beide kanten van de poort hebben ze een heuvel gemaakt, rotsen. Dus ook om het te belemmeren. En je kan nog wel door de poort. Ja, want die mensen die aan geiten houden, die moeten door kunnen. Ja, maar dat komt wel omdat wij toen heel veel geprotesteerd hebben tegen. En dan aan de Arawakzijde, wat is het? Daar hebben ze grote stenen neergelegd. Dus als je via de Arawak... Nou, heb ik een vraag. Als je dus van de Arawakzijde naar Playa rijdt,
Aan de linkerkant, ik dacht dat het de meneer was met die mevrouw met een houten poot. Die hebben toch daar een project. Hallo. Is dat binnen Bolivia? Ellen Cross. Ja, die hebben in 1998 het project opgestart. Het staat ook op de website. Die hebben dat toen opgestart omdat ze... In 1998 was er ook veel gedoe om Bolivia. In 1998 trouwens had de overheid heeft ook een opdracht gegeven om een natuuronderzoek te laten doen. Dat onderzoek is nog steeds actueel. Okay. Dat heeft degene die er destijds aan meegewerkt heeft ook gezegd. Even wachten, misschien is het cellulaar. Oye, Bodalia. Buongiorno, noite, Betty. Betty, ik kan een verhaal horen. Maar ik heb het toch in een cellulaar. Een minuut. Oké. Maak je verhaal af. Ja, dus toen dacht Ellen en Jane dat de oplossing was om Bolivia te beschermen, om daar een soort enclave te maken, om zicht te houden op wat daar gebeurt, met een optie om de rest te mogen aankopen. Want er was toen sprake van een vliegveld of allerlei dingen, golfbanen en toestand. Met de kennis die ik nu heb, zou ik zeggen, nooit doen, want het heeft dus geen effect gehad. Maar dat lag er al met hele strenge regels, wat je wel en wat je niet mag op die percelen. Okay. Strenger dan nu in het bestemmingsplan staat. En toen was er nog geen bestemmingsplan op Bonaire. Dus wat dat betreft, de opzet was goed, de basisidee was goed, maar je gaat wel in de natuur. En dat is niet goed. Dus zou ik nu zeggen. Precies, dat is dat. Ja, maar dat was toen, dacht men dat dat de optie was, de oplossing. Oké. Betty Papiavo. Mevrouw, ik wilde u bedanken dat u hart heeft voor onze Bonaire. En u ook heel veel van de natuur houdt. En daarom begrijp ik niet dat Nina den Heijer, James Kroon, Edison Reina en Henny want ze zijn Bonaireanen, hè? Ja, maar ze houden niet van de natuur. Dus ik wilde u ook vragen, kunt u niks bij de Raad van State laten doen? Om dit tegen te houden of laten we zeggen de Tweede Kamer aan te spreken. En dan wil ik overgaan naar Papiamento. Oké. Nochi. Hou die vraag. Mi señora aquí, no? Mi quer que estima Bonaire mas cu Nina, James, esa kiko a naturaleza. Esa kika naturaleza. Pero un costambe, esa señora bisao na comienza será. Antonina, Edison, James, con no que papi con aquí. Saco el lugar que está un lugar privado. Nante sereva nena se ku sabadeco. Passou wak no, ora budu na vergunning, sem pensar. Of buta querer kuta inversionista. Camina, eta baya assim, Bonaire, atrobe ku 10% de apartheid, anterior não está robe beisa. Passou me buta papi com de tracas pa pueblo. Então é mesmo um pueblo vulnerável, corredor onde está no podrete ideia. Ja. Não se pensa mais largo, não se necessita. Não se tem custo mais, não. Ben olhando tem fundação Cas Bonaireano, que está uma fundação privada. Tem que competência tabaitim. Competência tabaitim. Com nós, tempo, nós não temos tampouco fundação Cas Bonaireano mais. Me não está compreendendo que como rende, não. Wanneer o Richard had, dat we dan access hebben. Bernie Elage, dat we dat doen deputado, en dat we dan nota mira het typico nanke op Sinta analisana. Analisana, bon analisar. No comete, mensen error dan como so comete den pasado, dan we te comete kinana. Pregunto enviamos. Fundación Cas Bonaireano, tim bij competir, u reina Breimar, kuta milionario. Oké, duidelijk. Kijk nos Cas Bonaireano of nos ting un apartheid te trobe caminhoen en de cobra onderstaan arbeid duidelijk. Ons te binnen bij de curso de Simang die het thema. Dank je Betty, dank je voor je zal ik eerst even de laatste voor je, want je hebt de vraag opgeschreven. Zij zegt, nu heb jij net gezegd dat de zaak is afgesloten. We kunnen er niet op. Oké. Maar straks wordt het verkocht en we gaan huizen bouwen voor de middenklasse en voor de lokale bevolking. Ja. Dus daar klopt weer iets niet. Nee. En die mag de bevolking er niet op. De volgende gevaar dat zij ziet is, wordt het een miljonair die gaat
concurreren tegen Fundación Cas Bonaireano. Dus dat betekent einde Fundación Cas Bonaireano. Dat is een gevaar, een bedreiging die zij voelt. Ja, het plan van Braemar is al vele keren veranderd. Wat je wil horen, dan past hij het weer een beetje aan. Zijn website is nu anders. Hij zegt, ik ben voor de cultuur van Bonaire, maar vervolgens gaat hij de plantage omnoemen naar een landgoed. Dan heet het ineens landgoed Bolivia. Terwijl plantage Bolivia iets is van oudsher cultuur. Hij zegt, ik ga ook sociale woningbouw doen. Kan je niet uit je woorden? Nee, ja, wat moet ik daarop zeggen? Ja. Maar dat kan zijn dat ik noem het een strooplikkerij. Dat ze zeggen van ja, dan zegt de lokale bevolking, maatschappij zegt ja, jullie staan zo'n goede man met zo'n goed hart. Ja, maar dat is het ook. Hij verkoopt dus, dat is marketing. Hij verandert meer van idee dan een chameleon van kleur. Oké. Hij verzint allerlei dingen erbij wat je wil horen. Hij heeft het over landbouw op Bolivia. Ja, dat zei hij ook, ja. Terwijl de meest vruchtbare grond is bij LVV in de buurt. Of, waar ze nu aan het bouwen zijn, naast de Midget Golf bij Terra Corra. Oké, ja. Ja, daar zit ook vruchtbare grond. Dus er is geen vruchtbare grond op Bolivia. Dus waar wil je daar nu landbouw gaan doen? Hoe ga je dat doen met water? Bedenk eens even wat dat allemaal moet gaan kosten. Denk je nu echt dat die Braemar, die hier alleen maar is gekomen, heeft gekocht, gaat uitwinnen en met het geld weer vertrekt? Dat hij iets goeds voor heeft met Bonaire? Is dat misschien het motief dat bepaalde overheidsdienaren niet met jou willen spreken, omdat je te hard bent en niet diplomatisch? Ik weet niet of ik niet diplomatisch ben. Ik denk dat je maar 1 keer de natuur kunt beschermen. En dat moment is nu. En als je dat moment laat passeren, dan is terugdraaien onmogelijk. Terugdraaien onmogelijk. En dan betalen niet alleen deze generaties, betalen ervoor, maar ook toekomstige generaties. Prima. Laatste vraag vanuit de bevolking. En dan kun je die vraag van mevrouw Betty ook antwoorden. Oyente, wat dan hier? Oyente, wat dan hier? Sì, buon tardi, Reini. Netamente, lo qua metà facendo per comunicare demi per me, per che demi, se ora come accompagnare con l'azienda del governo, nanta e sono che desrea progetto. E costi mas simple para emanere in cada bom governo, para donar honing, para dizer nós estamos dando casa barata aí não. Não que não vida, para nada, a minha busca modiar uma hora, para me falar que demi, a nada agora a senhora acaba de mencionar agora. Yes. Então, a companhia a basic aí não. Que é a Suzane, esta busca maneira para donar toda a possibilidade. Também são coisas que agora me tem para ver com o governo, com a brinca proposição para donar casa pagada para o povo. Eu penso que só arriba é hotel não com nada uma possibilidade para trabalhar, até beach está queda para o povo. Vai lá, qual é para o povo? Sali foi ponto de vista aí governo, sentando sonho. Lá arriba pensa arriba que o Chambon anda fazendo conosco. Até bem com o projeto não bonita. Não tem nada com o projeto mesmo, que você não vai tem detalhes ainda, pero esse sistema de overrule é governo, assim maneira que conhe até governo a consciência para já durante o terreno, mas anco eu que nenhuma casa é pagada para nem a minha aba senhora aí, como você tem que ser. Banco a minha exportação não tem mais menos. Tu abuso quando o povo não quer bem com é parte aí. Então pode repetir trove casa não pagava na onda, bicho não na duna para o hotel. Então, a bisa ko Bonaire los seguimos a bichang. É nada. Dank. Een bom programma. Met de voldoet het scherp. Hij zegt, net wat jij net gezegd hebt, een soort honing aan de lippen. En zeggen van, we gaan sociale woningen bouwen. Maar dat is gewoon om de mensen te overtuigen. Want niemand zal die huizen kunnen betalen op dit eiland. En hij geeft een vergelijking. Dat hebben we zo gezegd met de hotelbouw. Mooie hotels, heeft hij niks tegen projecten. Maar er is ook beweerd, de beaches blijven van ons. Maar ga maar even na, de beaches zijn niet van het publiek. Nee, klopt. Antwoord met mevrouw Betty op haar vraag. Van of jij de Raad van State, de Tweede Kamer kan... Tweede of Eerste Kamer. Ik heb... de mensen van de Eerste Kamer hebben we ook benaderd. Vorig jaar was er een commissie hier voor de parlementaire... IPCO, Interparlementaire Congresrelaties. En die hebben vragen gesteld
aan de overheid hier erover. En toen zei de overheid, wij gaan Bolivia niet ontwikkelen. En toen waren ze gerustgesteld, want ze zeiden, nee, de overheid zei, wij gaan niet ontwikkelen. Ik zei, nee, dat klopt, zij gaan niet ontwikkelen, maar zij faciliteren de mogelijkheid tot ontwikkelen. Dus ze liegen niet. En Schitterend. Ja, de mensen uit Nederland die komen, die willen eigenlijk ook geen gezeur, want die willen hier toch wel redelijk ontspannen rondlopen. Dus die hebben die zeggen, nou, Nederland, we hebben het gevraagd. Ze hebben geantwoord. En ze hebben geantwoord en daarmee is het af. Dus die schrijf ik nu weer aan om te zeggen, kijk eens wat er nu gebeurt, een intentieovereenkomst, waarbij weer wordt gezegd, wij gaan ontwikkelen. En wij faciliteren de ontwikkeling. Dus de bottom line is, en dat is het belangrijkst, de bestemming moet niet wijzigen. Als de bestemming niet wijzigt van Bolivia, kan Breemhaar daar niets. Oké, en wie is de verantwoordelijke om die bestemming niet te wijzigen? Is het de Eilandsraad? Uiteindelijk de Eilandsraad. En stel dat de Eilandsraad ook hierin mank gaat. En dan is de vraag van Betty wel terecht. Heeft de Raad van State dan? Want in Nederland hoor je het vaak. Nou, je kan bij wat je dan moet doen, is je moet de hele procedure in om die bestemming, bestemmingswijziging tegen te houden. Precies, dat bedoel ik. Ja. Niet dus te verklaren. Zoals ja, dat klopt. Dat je dan zegt, en dan moet je aantonen hoe belangrijk het is. Maar die weg is open. Ja, die maar is open. Maar het is natuurlijk een langere weg. Klopt. Ja, en dan moet je in die tussentijd nu is het zaak dat de Eilandsraad zegt van, ho, dit gaat te ver. Klopt. Ja. Wilma, het was verhelderend. Ik hoop dat we nog een keer... Heel graag, want we hebben nog lang niet alles besproken. Dat snap ik. Met andere stakeholders ook kunnen praten. Misschien een discussie aan. Maar bedankt voor het eerste komen. Misschien dat we volgende week... Ik bel je op. Ja, heel graag. Nou, ik vond het heel plezierig om hier te zijn. Masje, dank je. Di nada. Oké. Ja. Shona, mañana nos el señor Alvin Obersi se conoce. Te mañana Dios quiere. A mi tacinha, a botacinha, e junto nos tacanabay, dilante, no lo olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otra poquita, no lo olvida con lo que bocinha. Nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha, y junto nos tacanabay, dilante.